We herdenken vandaag de Tweede Wereldoorlog. Maar het aantal Zeeuwen die het heeft meegemaakt wordt steeds kleiner. Het is zaak om die verhalen zo snel mogelijk vast te leggen, nu het nog kan. En verder vandaag. Virus uitgebroken op Vlissings cruiseschip. En spanning bij Hoek over rechtszaak. Goedenavond. Vanavond om 8 uur staan we stil bij de slachtoffers van de Tweede Wereldoorlog. Die vielen tijdens de bezetting van Nederland door Nazi-Duitsland. In Middelburg werden daarom bijvoorbeeld de struikelstenen nog eens goed opgepoetst op de plekken waar Joodse inwoners woonden voordat ze werden opgepakt. Ik heb het nu schoongemaakt met een water en azijn en baking soda. En dat schijnt heel erg goed te werken. Ik vind het heel belangrijk dat dat doorgegeven wordt aan onze kinderen. Ook belangrijk voor de nabestaanden die zoveel hebben verloren en zoveel hebben geleden. En dat moet doorgegeven worden. Daarom moeten ze er mooi bij leggen. Want nu de oorlog ruim 80 jaar geleden is, zijn er steeds minder mensen die die periode nog hebben meegemaakt en er uit eerste hand over kunnen vertellen. Hoe zorgen we ervoor dat de Zeeuwse verhalen van toen niet vergeten worden? Die worsteling die merken ze ook bij de Jeugdtheaterschool Zeeland. Zij spelen vanavond een speciale voorstelling, nadat het in heel Nederland 2 minuten stil is geweest. Wij gaan jullie een verhaal vertellen. Over de Tweede Wereldoorlog. Ja, maar ook over het nu. Ja. Nee, niet over het nu. Dat vind ik te naar. Nee, daar ga ik ook niet meedoen hoor. Maar we vertellen het op nu. Dit jaar gaat het over hoe verhoud je je tot het nu. Dus we maken een voorstelling over de Tweede Wereldoorlog van 82 jaar geleden. Maar er is nu ook van alles aan de hand. En we kijken naar hoe de jongeren kijken naar de wereld van nu. En dat er eigenlijk weinig naar elkaar geluisterd wordt. Ja, die heb ik ook gezien. Luister nou even. Ik wil gewoon beginnen. Ik ook. We gaan toch gewoon een mooi verhaal vertellen over oorlog. Nou, noem dat maar mooi. Ja, dat weet ik dus helemaal niet. Eén ding is zeker, de Duitsers waren slecht. Dat is waar. De theatermakers en de jongeren spreken jaarlijks voor het maken van het stuk ook met getuigen. Maar dat worden er steeds minder. Dit jaar hebben we echt een oproep gedaan bij verschillende mensen, organisaties. En daar zijn 5 mensen uitgekomen, onder andere ook mijn eigen oma. Maar ook de zoon van iemand die de oorlog heeft meegemaakt. Hij zelf was 1,5, maar hij heeft het verhaal van zijn vader doorverteld. En hij vond het ook heel belangrijk om dat nu te vertellen. Verhaal uit de tweede hand. Ja, verhalen uit de tweede hand. Die worsteling, dat er steeds minder mensen zijn die de oorlog hebben meegemaakt, die kennen ze hier in het Bevrijdingsmuseum Zeeland, maar al te goed. Die verhalen zijn heel belangrijk voor ons, omdat de generatie die de oorlog bewust heeft meegemaakt, ja, die vallen langzaam weg. Hè? We kijken dan vooral op dit moment naar de 90-plusser. Het is zaak om die verhalen zo snel mogelijk vast te leggen, nu het nog kan. Daarom maakt het Bevrijdingsmuseum al jaren bijzondere portretten van ooggetuigen. Ik zeg zelf altijd, wil je de geschiedenis tot je nemen, pak je een mooi boek. Dan ga je thuis op de bank zitten. Maar je maakt het echt beleefbaar aan de hand van die persoonlijke verhalen. En dat vinden wij als museum belangrijk. En dat de Tweede Wereldoorlog ruim 80 jaar na dato nog steeds ruim aandacht verdient, vinden ze ook hier in Park Torenvliet. We gaan nu iets herdenken, terwijl er ook van alles aan de gang is. Maar daar durven we niet eens naar te kijken. Dat is een beetje het dilemma wat we spelen. Maar daardoor is het juist belangrijk om die verhalen te vertellen en wel te luisteren naar verhalen van lang geleden. Omdat dat is lang geleden, dus dat is ook makkelijker om naar te luisteren. En dan kan je weer een beetje meer verhouden tot het nu. Yes, tot hier. Het Vlissingse cruiseschip MV Hondius mag voorlopig niet aanmeren in Kaapverdië. Aan boord is vermoedelijk het Hanta-virus uitgebroken, waaraan inmiddels 3 opvarenden zijn overleden. Onder hen in ieder geval een ouder echtpaar uit Friesland. Oceanwide Expeditions, dat hier gevestigd is in Vlissingen achter mij, wil verder niet op camera reageren. In een persverklaring laten ze weten dat ze onderzoek doen naar de herkomst en de verspreiding van het virus op het schip. Sinds het incident ligt het schip nabij de Kaapverdische hoofdstad, waar passagiers dus niet van boord mogen. Volgens de BBC om de lokale bevolking te beschermen. Maar de kans dat besmette passagiers nu ook anderen besmetten is niet zo groot, zeggen Nederlandse artsen.
Die overdracht van mens op mens is niet zo heel gemakkelijk. Wat net zo goed kan, is dat je buiten het schip ergens allemaal bent blootgesteld aan het virus. En dat de een de eerste klachten krijgt na 7 dagen, de ander na 15 dagen en de ander pas na 4 weken. Maar dat ze op hetzelfde moment besmet zijn. Ook een Nederlands bemanningslid van het Vlissingse schip zou besmet zijn geraakt. Bergingsbedrijf Multraship uit Terneuzen is bezig met de berging van een binnenvaartschip bij Antwerpen. Het schip was geladen met 1600 ton zand en zonk in de nacht van 18 april naar de bodem van de Schelde, nadat het tegen een aantal meerpalen aanvoer. De berging van het gezonken schip startte een week geleden. Omdat het wrak van 86 meter net buiten de vaargeul lag, gaf de hele klus tot nu toe geen hinder voor ander scheepvaartverkeer. Het zijn spannende weken voor voetbalclub Hoek. Ze horen waarschijnlijk net voor het einde van de competitie op 23 mei... of hun grootste concurrent Quick Boys een punt terugkrijgt dat ze eerder is afgenomen door de KNVB. Dat gebeurde na ongeregeldheden op het veld. In augustus ontstond in de wedstrijd tussen Quick Boys en Barendrecht een grote vechtpartij. Ja, dan als vliegen op een hoop stront gaat Quick Boys erop af. Kijk dan zijn de rapen gaar. En daarna kreeg de club uit Katwijk een strafpunt van de KNVB. Quick Boys ging in beroep bij de tuchtcommissie van de bond en toen dat werd afgewezen besloot de titelconcurrent van Hoek om naar de rechter te stappen. Nu is bekend geworden dat het kort geding op 21 mei in Utrecht dient. 2 dagen voor de laatste speeldag dus. Of de uitspraak al voor de laatste wedstrijden in de tweede divisie wordt gedaan, zal pas tijdens de zitting duidelijk worden. Straks in deze uitzending. Niet iedereen kan zomaar op zichzelf wonen. Maar in Middelburg gebeurt het toch. Hoe ze dat doen, hoor je straks. Eerst ander nieuws van vandaag. Veel Zeeuwse invloeden bij de uitreiking van de Michelinsterren in België. Nick Bril uit Breskens kreeg goed nieuws. Na een verhuizing heeft hij zijn 2 sterren voor restaurant The Jane teruggekregen. Edwin Menu uit Oostburg krijgt er met zijn restaurant Quines 33 in Knokke een 2e ster bij. Sergio Herman met Le Pristine die raakt zijn ster kwijt. En dat gebeurt een paar dagen nadat Herman aankondigde om te stoppen met zijn restaurant. Hier in de Oosterschelde is een nieuw soort zeeslak gevonden. Het gaat om dit dier, de purperkogelzeehaas. Niet eerder werd deze slak levend in Nederland gezien. Al denkt bioloog Peter van Bracht dat de zeehaas er misschien toch al een tijdje zat. Het kan zijn dat we hem over het hoofd gezien hebben. Maar het kan ook zijn dat hij inderdaad pas 1 of 2 jaar geleden hier binnengebracht is. Bijvoorbeeld door de import van schelpdieren, dat hij meegelift is. En dat hij zich nu eigenlijk pas net begonnen is om zich te vestigen. Iets heel anders dan zelfstandig wonen. Dat is niet voor iedereen zo vanzelfsprekend. Via het traject Weer Thuis op Walcheren zijn 50 mensen ondersteund om dat toch weer wel te doen. Verschillende Walcherse organisaties gingen bijna 2 jaar geleden de samenwerking aan om juist deze kwetsbare doelgroep weer op weg te helpen. Ik ben Michiel, ik ben 44 jaar. Ik woon nu een jaar via Weer Thuis op Walcheren. Het was iets waar hij niet van durfde te dromen. Van beschermd wonen naar een eigen huis. Door een samenwerking van de Walcherse gemeente, de verschillende woningcorporaties en de juiste begeleiding van zorgverleners onder de naam Weer Thuis op Walcheren is het toch gelukt. Vond ik echt prachtig, want ik dacht van ik ben best een tijdje heb ik bij organisaties gewoond. En dat was wel goed, maar ik had ook wel weer zin om mezelf te gaan wonen. En juist die doorstroom vanuit beschermd wonen en de maatschappelijke opvang stagneerde de afgelopen jaren. Dat is om meerdere redenen niet goed, want de cliënt die er eigenlijk aan toe is om uit te stromen, die zit vast. En het is ook belangrijk om weer plaats te maken voor mensen die opvang weer zo hard nodig hebben. Een belangrijke afspraak binnen de samenwerking is dat woningcorporaties nu 5% van hun aanbod reserveren voor deze doelgroep. Hiervoor was het dat cliënten gewoon zelf op woning gaan reageren. Zoals denk ik voor iedereen bekend is de wachttijd voor een huurwoning is lang. Wat in Weer Thuis op Walcheren ook heel mooi is. De woningstichting die weet goed hoe de wijk eruit ziet, welke mensen er in de wijk wonen. Dus kunnen ook meekijken waar zou het passend zijn om te wonen. Michiel heeft een verleden in de psychiatrie. Hij woonde onder andere bij Zeeuwse Gronden en Emergus en voor het laatst in een beschermde woonvorm waar hij een woonkamer met anderen deelde.
Dat sociale mist hij soms wel, maar vindt hij nu hier bij Stichting Hersteltalent. Nou, momenteel kom ik hier 4 keer in de week. En ik vind het hartstikke gezellig. Ja, dit is een soort inloop en waar je een praatje kan maken. Je kan er ook soms een cursus volgen bijvoorbeeld en activiteiten doen. Dus er is van alles te doen. Er wordt niet alleen naar passende woonruimte gekeken, maar ook naar welke verdere ondersteuning en begeleiding nodig is om het zelfstandig wonen succesvol te maken. Als alles goed gaat, krijgen de cliënten na een jaar een huurcontract voor onbepaalde tijd. Via deze brief ook hebben ze me dat laten weten, dus daar ben ik heel blij mee. Dus dit is gewoon je thuis? Ja, dit is mijn thuis, ja. Er was vandaag een afwisseling van wolkenvelden en soms ook wat zon. De middagtemperatuur kwam uit op 15 tot toch nog 20 graden. Bevrijdingsdag, opnieuw veel bewolking, soms ook een beetje zon en zeer plaatselijk kan er dan een buitje vallen. En over Bevrijdingsdag gesproken, op televisie kun je morgenochtend om 11 uur kijken naar de Van Randwijk-lezing, die dit jaar wordt uitgesproken door historicus en journalist Geert Mak. Verder vind je de hele dag updates over Bevrijdingsdag in onze provincie in ons liveblog, in de app en op onze site. Voor nu nog een heel fijne avond en heel graag tot morgen.